Daarom binnen er een heel soort rieders maar kwalijk ondervinding op de redens. Maar ze vinden het prachtig. Nou, ik ben gek op schaatsen en ik vind het heel leuk. En ik ben vrij verskwallen. Dus dat speelt ook een beetje mooi, vrij verskwallen. Ja. En dan? Nou, hetzelfde als remmen. Want anders ben we te cheer voor jou en niet en daar hebben we net zin in. Gwon had dan ook net een echte tactiek. Zo snel mogelijk. Ja, Dat is het? Ja. Oren zitten al jaren op rieden en pakken het al jaar wat serieuzer aan. Nou, we beginnen voor de wedstrijd bepalen wel wie wat doet en zo. En dan gewoon uitvoeren op de wedstrijd. Het evenement waard ontverliening hier nog organiseren door de KNSB, maar die voelen het te duur worden. iSkate en Sport Connection vinden het wichtig dat het bestaan bloot en daarom organiseren zij het nou. De laatste jaren hebben we veel minder natuurreizen in Nederland. En dat heeft er gewoon mee te maken dat er een hele generatie is die het schaatsen eigenlijk niet meer van nature meekrijgt. Op het moment dat je een school kan activeren om die wel naar die ijsbaan te krijgen, dan hou je toch een beetje de schaatsport levendig onder de jeugd.